Geachte dames en heren, wat is het heerlijk om u hier allemaal in deze zaal te zien zitten. Jullie zullen vanavond getuigen zijn van een bijzondere strijd tussen 4 leken, mag ik wel zeggen. En dat klinkt onaardig, maar dat is het niet. Want het zijn 4 mensen die nog nooit in hun leven een stokje hebben vastgehouden om daarmee een orkest aan te sturen. En vanavond gaan ze dat alle 4 proberen. En ik kan u verzekeren, daar in de coulissen, daar dampt het van het klamme angstzweet. Al de hele avond heb ik rondgelopen met van die stresshandballetjes en met doekjes om voorhoofden af te vegen en kalmerende woorden te spreken. Want het moment is nu echt gekomen. En natuurlijk, trouwens, als je heel goed luistert, dan kun je ze in de coulissen hun muziekstuk zachtjes horen mumbelen. Want dat is een van de voorbereidingen die ze doen natuurlijk, hè. Maar ze hebben natuurlijk al een voorbereiding gehad in de afgelopen weken. Want per stuk zijn de kandidaten voorzien van de bladmuziek, van een echte baton. Je weet wel, zo'n dirigeerstokje. En hebben ze ook een video gekregen waarin het stuk door de dirigent, de eigenlijke maestro van Veronica, Stijn Roels, dat stuk dirigeert zodat ze een voorbeeld hadden. En ook zijn ze allemaal een keer aan de beurt geweest bij een repetitie en hebben ze het dus in het echt mogen proberen. En ik kan je vertellen, dat viel niet altijd mee. Bij sommigen was het toch wel een eye-opener, of in ieder geval iets waarbij de luiken dicht gingen. Dat kon ook gebeuren. Maar hoe dan ook, vanavond moet het gaan gebeuren. Maar het uitreiken van een gouden baton, zoals die hier zo staat, kan natuurlijk niet zonder een jury. De jury moet gaan beoordelen hoe de kandidaten het ervan afbrengen. En die jury stel ik graag aan u voor. Ik wil alvast even een applaus, want dan halen we ze er alvast bij. En dan zal ik ze per stuk even introduceren. Hoi. Nou, geachte juryleden, van harte welkom. Neem plaats. Ik ga per stuk even iets vertellen, zodat het publiek ook een beetje een idee heeft wie ze hier voor zich hebben en wie straks het finale oordeel gaan vellen. Tijn Huilenbroek is professioneel muzikant en pianostemmer en hersteller. Al vanaf kleuterleeftijd zette hij de eerste stapjes in de muziekwereld. En dat pad bleef hij volgen. En naast het arrangeren kwam daar ook piano, gitaar en contrabas bij. En met Veronica kwam hij in contact omdat hij als gastmuzikant op oproepbasis af en toe ingevlogen wordt om een partij in te vullen als die daarvoor nodig is. Een graag geziene gast dus. En ik wil eigenlijk wel weten, Tijn, waar ga je deze avond zo'n beetje op letten? Ik heb geen flauw idee. Ik weet, dat is de perfecte insteek. Ik ben altijd dus verbaasd waar ik hier zit in de eerste plaats. Ja. Maar ik ben heel benieuwd en ik heb niet naar Maestro gekeken, want ik weet dat het erop gebaseerd is, het concept. Ik wou daar niet door beïnvloed worden. Dus ik ben heel... Nou, we laten ons verrassen. En misschien is een vrije geest ook wel een mooie insteek om vanavond erin te gaan. En we gaan zien waar het schip strandt. Dank je. Goed, dankjewel. Dan hebben we, even kijken, want dan zit hij op een andere volgorde dan mijn papiertjes. Dan hebben we, nee, dat moet je zo houden, anders dan ben ik helemaal aan de war. Ad Hagenstein, de voorzitter van de jury. De muzikale cv van Ad, die gaat al een halve eeuw terug. Want al 15 jaar geleden startte hij met trompetspelen in Zierikzee. Later stapte hij over op Euphonium. Toen kwam een studie en verhuizing naar Nijmegen. En toen kwam de boel muzikaal een beetje stil te liggen. Maar in 2000 is de draad weer opgepakt. En sindsdien Euphonium en bariton bij verschillende Zeeuwse gezelschappen. Eigenlijk sta ik vandaag de schoenen van Ad een beetje op te vullen. Want Ad is normaal gezien de presentator. Maar ja, je kunt niet en de juryvoorzitter en presentator zijn. Dus ik hoop altijd dat ik het er een beetje met jou goed vinden van afbreng. In het dagelijks leven, Ad, moet ik toch wel even vermelden. Ben jij werkzaam als eindredacteur nieuws bij Omroep Zeeland, toch? Ja. En nou heb ik iets horen waaien over een kandidaat die bij datzelfde bedrijf werkzaam is. Dus, goed, ik kom daar nog wel op terug. Ad, waar ga jij vanavond op inzoomen bij de maestro-aspiranten? Ik ga vooral op jou letten. Nou, dat vind ik een heel goed plan. Ik denk dat als jij het allemaal prima voor elkaar hebt, dan kan ik lekker in Zierikzee blijven. En de volgende keer die reis niet te maken. Nee, zonder gekheid. Ik ben zelf ook muzikant en ik ga vooral letten op hoe zou ik mij voelen als ik in het orkest zit. Ja. Ga ik
zo'n dirigent kunnen volgen of niet. Dat is eigenlijk wel het belangrijkste. Nou, dat lijkt me En net. verder gewoon heel erg genieten. Nou, dat wens ik je zeker toe. Zet die En ik hoop het publiek met je. En de derde jurylid, dat is er een die eigenlijk wel het dichtst staat bij wat de kandidaten dadelijk zullen ervaren. Dat is namelijk Arjan. En Arjan de Visser, die is zelf ook dirigent. En dat betekent dat hij natuurlijk tot in de finesses weet wat zij straks zullen doen, wat zij goed doen en waar zij de plank, of in dit geval het stokje, volledig misslaan. Dus, want moet ik even erbij vertellen natuurlijk, de connectie met Veronica is dat Arjan een tijd interim dirigent is geweest. Een, mag ik wel zeggen, bevlogen interim dirigent die bruisende energie en veel enthousiasme goed weet over te brengen op de muzikanten. Dus is dat dan ook een beetje de insteek van waar je op zult letten vanavond? Absoluut. Naast dat ik, je zegt het zelf al een beetje natuurlijk, vooral ook op het technische aspect van het dirigeren zal letten. Ja, precies. Nou oké, ik wens jullie veel wijsheid en sterkte. Ik zie dat er al druk geschreven wordt, terwijl er nog geen kandidaat op het podium heeft gestaan. Maar... Hij heeft de punten al uit. Goed. Zie ik. Nou, aan het einde van de avond maken we natuurlijk de balans op. En dan gaan we zien wie die felbegeerde gouden baton in de wachtsleep en mee naar huis mag nemen. Maar dan is het nu echt tijd om de eerste kandidaat aan u voor te stellen. En daar gaat u meteen het schip in, meneer Ad. Want dit is namelijk de enige echte Elsa van Hermon. En die is natuurlijk bij u allemaal wel bekend als nieuwslezer bij Omroep Zeeland. Maar wat u waarschijnlijk niet weet, is dat Elsa een indrukwekkende carrière als muzikant heeft opgebouwd. Al 30 jaar heeft zij blokfluitles gehad, om maar eens een voorbeeld te noemen. Ja, dat doet u nu gniffelig over, maar dat was niet alleen blokfluit, er zijn allerlei andere fluitsoorten. En ze heeft daarmee in een barokensemble gespeeld. Dat wordt het serieuzer, hè? Daarnaast heeft ze ook nog een aantal jaar pianoles gehad. Ze heeft bluespiano gespeeld. Ze heeft nog een Blauwe Maandag, een workshop, mondharmonica erbij genomen. Het kon niet op. Hoe dan ook, ter voorbereiding heeft Elsa vooral heel intens en vaak en veel naar het stuk wat zij heeft toebedeeld gekregen geluisterd. En natuurlijk heeft ze ook op YouTube allerlei uitvoeringen bekeken om op die manier te proberen achterhalen wat doen die dirigenten nou al, verschillende uitvoeringen, verschillende dirigenten in de hoop daarmee achter het geheim te komen. Of dat gelukt is, gaan we natuurlijk dadelijk zien. Het stuk wat zij gaat dirigeren is Also sprach Zarathustra van Richard Strauss uit 1896 al. Maar dat stuk dat is oud, maar nog verre van dood. Want u kent het bijvoorbeeld uit de film 2001 A Space Odyssey, waar het als themamuziek is gebruikt. En even wel in het korte dan, zodat u een beetje begrijpt waar het straks over gaat en dat u zich een voorstelling erbij kunt maken. Het gaat over, het stuk is eigenlijk een vertaling van de roman van Friedrich Nietzsche. En de profeet Zarathustra die predikt daarin dat de mens nog maar halverwege zijn reis is. Hij gaat uit van een beginmens, de aap zeg maar, tot een eindstadium wat hij de Ubermensch noemde en wat later gruwelijk misbruikt is. Maar hij bedoelde er iets heel anders mee. En wij zitten in het tussenstadium en we zijn nog op pad om ons te ontwikkelen, om ons helemaal vrij te maken van emotionele ballast, van kuddegedrag en aanverwante zaken. En daar gaat het stuk over, eigenlijk over dat zich vrijmaken. Dat boek bestond uit 9 hoofdstukken en de muziekcompositie bestaat ook uit 9 delen die corresponderen met die hoofdstukken. En Elsa zal voor jullie het eerste deel gaan dirigeren en dat heet De Zonsopkomst. En als je het straks hoort kun je je daar alles bij voorstellen. De vraag is, stijgt ook Elsa boven zichzelf uit? Deze keer zit de muziek niet onder 1 knop, maar hangt die aan een stokje. Graag een warm applaus voor Elsa van Hermon met Also sprach Zarathustra.
Elsa, we gaan naar de jury, we gaan vragen wat zij ervan vinden. Ik ga de microfoon even van je afnemen. We gaan gewoon eventjes beginnen met de maestro zelf. Arjan, wat waren je bevindingen? Nou, je zei net wel, ik ben onder de indruk en dat ben ik eigenlijk ook. Eigenlijk voordat je begon al, je opkomst vond ik fantastisch. Voorbereiding is alles, zeg ik altijd. En ik zag je daar net vanuit de coulissen zelf al een beetje het tempo voorbereiden. Dat is super belangrijk om bezig te zijn voordat de muziek start. Dus dat was heel erg goed. En ik vond ook dat de inzetten die je gaf aan de trompetten, die op een gegeven moment moeten inzetten, dat is echt een lastige inzet. Vooral voor de trompetten. Maar daar heb je goed bij geholpen. Dus dat vond ik super goed gedaan. De tempoversnelling, ergens in het midden, dan komt er een ander karakter. Daar heeft de slagwerker je wel een klein beetje geholpen. Maar ik hoor net dat je dat van tevoren hebt afgesproken. Dus die heeft dan een extra consumptiemuntje verdiend, denk ik. Ja. Nee, ik vond het supergoed gedaan. Ja. Nou, heel goed. Ad, hoe heb jij het beleefd? Ja, en na die opkomst een mooie buiging richting het publiek. Dat doet het ook, hè? Zeker. Dat win je zeker de helft van het publiek al. Ook die gekomen zijn voor je tegenstander. Die heb je toch al wel een beetje voor je gewonnen. Het is net als bij programma's maken en bij nieuwsitems maken, waar ik dan vooral ook over ga. Er zijn 2 dingen heel belangrijk. Het begin en het eind. Het begin was duidelijk, het eind was duidelijk. Dan is eigenlijk alles wat daartussen gebeurt, is al niet meer zo belangrijk. Dus... Een beetje zoals het leven eigenlijk, zeg maar. En dat ging best goed, Elsa. Complimenten. Goed zo, dankjewel. Tijn. Ja, het valt mij op hoe verwonderd u bent. U bent aan het dirigeren en er is zo... Je kan niet zo het zien, maar ik kan die... Ze zegt zo... Er is zo een blijdschap en een verwondering. Wat gebeurt hier allemaal? Ik heb de tijd van mijn leven. En dat is heel ontroerend om te zien. Technisch is alles gezegd. Ik vond het heel dapper, ook het orkest. Hoe het orkest volgt en heel gedwee de slag blijft volgen. Ja. Dat valt echt op. Ja, ik vind het leuk om naar te kijken. Ik heb voor de rest niet veel opgeschreven. Maar nee, ik vind het echt te zien dat u geniet. En ik vind het leuk om te zien dat u geniet. En ik hoop dat u het zelf ook leuk vond. Nu wel, hè? Ja, precies. Nee, proficiat. Echt wel heel dapper. Heel dapper. Dankjewel. Goed zo. Elsa, ik denk dat je hiermee met een zeer gerust, tevreden gevoel de spanning van je af kunt laten glijden. En vooral genieten van de rest van de avond. Elsa, dankjewel.